Goeie, er rent een man door Friesland. Ja, natuurlijk, er rennen wel meer mensen door Friesland op het heden, hè, met het oog op de Alversterre kuiertocht in de Hemelvaartsweken. Maar dit is wel een hele speciale man, hè. Want hij was op zijn eerste kuier dadelijk al van de microfoon en camera's van Omroep Friesland squad. Wat wij een man zien komen, dan zetten we gewoon goeie. Maar deze man die zei dan, no, ik wil even met jou praten. Die man zal namelijk 5 uur door Friesland kuieren. En dan zal er een boek schrijven over de landskippelijke toekomst van Friesland. Net enkel zijn verhaal, maar ik dat van u. En daarom wil hij met u met een soort mensen praten. Hij is in de omkrieten van Warken begonnen. Hij noemde ik zo nou en dan in mijn uit. En de eerste dag weer dat Klaas Sietse Spoelstra. Nou, als die man alles echt begrepen had wat Klaas zijn had, dan zit hij al 2 rijen en salonsjes te heeg om nog op uw niveau te praten te kennen. Maar goed, je moet eerder beginnen en hij weet nou wat een skriers is. Zef Hemel heet die kuier in de man. Het is een geleerde man. Hij had verschillende disciplines studeren, maar is benamelijk sterrenbouwkundig. Maar nou, maar er ligt wel eens op het platteland in het noorden aan de slag. Misschien rent hij ook wel even wat in Grains om, als er dan net stroffelt door al die gasgaten. Zijn boek wordt dus dadelijk een wetenschappelijk verhaal, want de Universiteit van Grains betelt zijn 4-jarige kuiertocht. Wetenschappelijk en dus een ingewikkeld verhaal, want hij wil net enkel schreeuwen dat het hier oerend zo mooi is, maar ik wat de negatieve consequenties binnen van uw landschap. En dan ben je dus bij een verhaal over de toekomst van Hulp-Friesland. Het had dus helemaal geen doel dat de nieuwe steden actief binnen en met alles en nog wat komen. De Lelylijn staat bij gelijk nog 4 uur op een zietspoor. Wat? Alles zal aandienen worden mee. Als je wat willen, dan ga je maar met die professor Sef te kuieren. Ja, het is wel wat een starig proces, maar hoe 4 uur dan komt hij met zijn visie. En dan kunnen we u zijn oordeel vormen. Ze houden haar eigen tempo aan. Maar wat mooi net, de toekomst van Friesland zit 4 uur lang in de hemel.